even wachten op de zinnen en we hier niet nog wat ruim de aanroende nachten van de morgen. En dat betekent dat op de meeste plekken 2 en 3 mm tappen waar. Wel, het morgen zal het gewoon simmer wezen. Joen en vannacht. De zin is er joen al bij. Temperatuur joen zouden bij de 18 of de 19 graden hinnen. En dan op naar vannacht. Een heldere nacht, een vrij heldere nacht. Kans op mist of mistbanken. Vooral meer de provincie. En de temperaturen zijn al bij 12 graden in het oosten. Zijn 15, 16 graden op de eiland. En de wind is er haast net zwak of matig. En die komt uit het zuiden en zuidoosten mee. Maar die kan later in het watergebied nog vrij krachtig worden. Dan terug naar morgen. Morgen een simmerdag. Maar zinnen, flink wat zinnen ik. En een temperatuur die de wijze maakt. Het wordt zo'n 22 tot 24 graden. Flink warm maar. En de wind, ja, die komt nog altijd uit het zuidelijke richting. Matig, soms vrij krachtig in het kust- en watergebied. Wel, morgen is het ook nog warm. Zo'n 20 graden en dan op naar het fruitjoch. Tonsje, vreed. Toch 2 dagen mooie uit en terug buien of soms pittige buien. Vooral in de nacht van maandag op Tonsje is de kans op een bui met tongen in het watergebied. In de nacht van Tonsje op vreed ik een aantal buien met kans op tongen. Vreed nog een buiken, de zinnen er weer bij en de temperaturen gaan er weer om. Tonsje 21, vreed zijn 18 graden. Maar sneeuwen is het gewoon simmerwaar, nooit simmer, maar zo'n 20 of 21 graden en zinnen. We met de morgen, maar weer even in het waarsje.